want to share something, a secret with you here. This morning the Lord shared with me that made me cry in the bathroom. En ik wil een geheim delen met jullie vandaag dat God met mij gedeeld heeft deze morgen. En ik was aan het huilen in de badkamer. Because my family they have traveled on holidays. I'm all alone at home, so I have time to reflect and meditate and talk with the Lord. Mijn familie is op vakantie, dus ik ben alleen thuis en ik heb veel tijd om te mediteren en om te spreken met de Heer. My father died about 9 years ago. Mijn vader is overleden rond 9 jaar geleden. So while I was in the bathroom, the Lord began to speak to me about my father. En toen ik in de badkamer was de Heer mij aan het spreken met mij over mijn vader. And the Lord began to show me that my father did not fulfill his destiny. En de Heer liet mij zien dat mijn vader zijn loopbestemming niet ter vervulling heeft gebracht. And God began to show me what my father is meant to be. En God liet mij zien wat mijn vader hoorde te zijn. And began to tell me that it was stolen by the devil because he was ignorant. En de Heer zei tegen mij, zijn loopbestemming werd gestolen door de duivel omdat hij onwetend was. And then God told me that you know that what your father cannot achieve can be passed over to you if you ask God. En de Heer zei tegen mij, wat uw vader niet kon bereiken, kunt u wel bereiken als u het vraagt. Go to scripture, you can find it. Ga naar de geschriften en u kunt het zien. And then the Lord said it is easy for you to accumulate them by asking Him to do so, but also by preserving yourself. En de Heer zegt, het is makkelijk om dat over te nemen. Je moet het gewoon vragen en je moet jezelf ook behouden. Please, if you have never been praying and asking God, restore to me that which Satan has stolen, please begin to pray that prayer from today. Als u het gebed niet biedt, die zegt van herstel tot mij wat de duivel gestolen heeft, begin die gebedspunt te bieden vanaf vandaag. There is an easier way to keep Satan away in your life. Er is een makkelijke manier om de duivel uit je leven te houden. It does not need too much fasting, it does not need too much of things. Het heeft niet te veel vasten of veel te veel andere dingen nodig. All it needs is to carry the presence of God. Het is gewoon om de aanwezigheid van God te dragen. The presence of God is so much that if you carry it, demons keep away from you. For their own good, they keep away from you. En de aanwezigheid van God is zo geweldig dat voor de eigen goed van de demonen, dat zij van u wegblijven. Omdat u de anybody can carry the presence of God. En wie dan ook kan de aanwezigheid van God dragen. Little children can carry the presence of God. Kleine kinderen kunnen de aanwezigheid van God dragen. But the presence of God can only come through obedience. Maar de aanwezigheid van God kan alleen komen door gehoorzaamheid. I want to read something for you that will tell you what happens when a person carries the presence of God. En ik wil iets lezen voor u dat u weet wat er gebeurt wanneer iemand aanwezigheid van God draagt. Can we look at Psalm 114? Laten we kijken naar Psalmen 114. And I will just show you a few tricks. En ik zal u een paar dingen laten zien in de geschriften. And if only you will obey and follow it, you will see change in your life. En alleen als u het gehoorzaamt en het volgt, zult u verandering zien in uw leven. I cried out in the bathroom. I said, never again. Ik huilde uit in de badkamer en ik zei nooit meer. Never again will Satan deal with me. Nooit meer zal de duivel met mij afhandelen. While I was there, the Lord began to make me to understand why Ben is really coming. En toen ik daar was in de badkamer, liet de Heer me begrijpen waarom Benny hier komt. Because God has started restoration. Omdat God herstelling is begonnen. For years, Satan stole from us because we're ignorant. We didn't understand. Voor jaren heeft de duivel van ons gestolen omdat we onwetend waren en het niet begrepen. We were busy crying and he was just taken away from us. We waren bezig aan het huilen en de duivel was gewoon van ons aan het wegnemen. And I said, never. En ik zei nooit meer. Look at your neighbor, say never again. Kijk naar uw buren en zeg nooit meer. After what you learn now, you will never allow Satan to take you for granted again. Na wat u nu zal leren, zult u ervoor zorgen dat de duivel u niet voor niets zal nemen. And anybody who does not like it can go and die. En wie het niet leuk vindt, kan gaan sterven. Can we look at this scripture? We kijken naar deze geschriften. When Israel went out of Egypt, Israël ging uit Egypte. the house of Jacob from a people of strange language. En het huis van Jacob van een volk van een vreemde taal. Alsjeblieft, twee. Judah was his. En Juda wat zijn verblijfplaats. What does it mean? Wat betekent dat? God dwelled with Judah. God verblijft met Juda. And Israel was his. En Israël was zijn heerschappij. So God was with them in fullness. Dus God was met hen in volheid. But the condition for God to be with them was
was that they had to leave Egypt. Maar de voorwaarde dat God bij hen zal zijn, is dat zij moeten weggaan van Egypte. They had to leave the place of strange language. Ze moesten weggaan van een plaats van vreemde taal. Some of you are still living your lives in Egypt. Sommigen van jullie leven nog steeds in Egypte. You are still speaking the language of the world. Jullie spreken nog steeds de taal van de wereld. God is not going to abide in the language of the world. God zal niet verblijven in de taal van de wereld. You have to change your life. U moet uw leven You have veranderen. to change your language. U moet uw taal veranderen. Your mouth shall be filled with praise. Uw mond zal vol lofprijs zijn. You know, Weet u, I'm just looking for that scripture that says, for he abides in the praise of his people. I think it's Psalm 22 verse 3. It says, for the Lord inhabits the praises of his people. en Psalm 22 vers 3 zegt, de He Heer said, for verblijft. thou art holy, U bent O Lord, heilig, that o Heer, inhabitest the praises of Israel. dat u in de lofprijs van Israël verblijft. Whenever Israel begins to praise, Wanneer Israël begint te lofprijzen, God comes and dwells. dan komt God om te verblijven. Can somebody begin to learn how to praise God from here today? Kan iemand leren hoe wij God prijzen vanaf hier vandaag? Because you're the spiritual Israel. Want wij zijn de geestelijke So Israël. number one, you must leave the strange language, you must leave Egypt. Dus de eerste, je moet weggaan van de vreemde taal, je moet weggaan van Egypte. Even these days, as I go through Facebook, there are certain things the Lord will not allow me to set my eyes on. En zelf deze dagen, wanneer ik door Facebook ga, stopt de Heer mij om bepaalde dingen te zien. Even as I walk on the street, there are certain things I will not set my eyes on. En zelf als ik loop op straat, zijn er bepaalde dingen dat ik niet naar zal Because I kijken. must leave the old Want ik moet weggaan van het and I oude. must walk into the new En ik moet binnenstappen in het so that I nieuwe. can carry the presence of God. Zodat ik de aanwezigheid van God kan dragen. And God will test you to show you. God will show you your heart by testing you. God zal u uw hart laten zien door u te testen. I gave a testimony, I think it's in the Bible studies, where I took some of my friends to Nigeria, where I'm from Nigeria, and we went to see one of the governors of the state. And after seeing the governor, so we were going to see the governor called me and said, Mike, come here. And then he gave me some heavy, not heavy bag. Praise the Lord. And when my friends wouldn't have known what had happened because I was one who took them, isn't it? You are just accompanying me, so I can say it's my own, isn't it? Praise the Lord. But integrity, praise the Lord. If it had been Mike of those days, I would have just standing like this. Hey, it's my friend, just give me some perfumes. Of course, how would they know? They won't know. But because I no longer speak that language. Maar omdat ik niet meer de oude taal vertelt, hallo? Because I have left Egypt. Omdat ik wegging van Egypte. What did I do? Wat heb ik gedaan? I told them, Ik zei tegen there is a gift here for all of us. er is een cadeau hier gegeven voor ons allemaal. And I put it on the table. Ik heb het op tafel gezet. And we share. En we hebben het allemaal verdeeld. Praise the Lord. Met de Heer. Hallelujah. Halleluja. So tell your neighbor, I'm living in Egypt. Zeg tegen de buur, ik ga uit Egypte. I'm living the old language. Ik ga uit de oude taal. Can we see the next verse of Psalm 114? Laten we kijken naar Psalm 114, de volgende vers 3. Now, because the Lord was with Israel, Omdat de Heer met Israël was. look at what happened. Kijk naar wat gebeurde. He said the sea saw it. What did he see? It. What is? Did he say the sea saw him? What is the it? De zee heeft het gezien, niet hem. His presence. Wat is het hier? Het is de His aanwezigheid. presence. Zijn The aanwezigheid. sea saw the presence. De zee heeft de aanwezigheid gezien. And what did the sea do? En wat heeft de zee gedaan? It ran for his life. Ze heeft gelopen voor zijn leven. Now, those of you that have been influenced by water spirits, by covenants of the water, don't be afraid anymore. All you need to do is bring the presence inside you, and the powers of the river, the powers of the sea will. Degenen van jullie die gekweld worden door de watergeesten of die verbond hebben met het water, jullie moeten niet meer bang zijn, je moet gewoon de aanwezigheid van God hebben en ze zullen You don't need wegvluchten. unnecessary deliverance. Je hebt geen onnoodzakelijke bevrijding. The deliverance you need here is just to bring the presence. En de bevrijding dat je hier nodig hebt is gewoon om de aanwezigheid van God te dragen. But one of the ways to bring the presence is simple obedience to the word of God. En een van de manieren om de aanwezigheid van God te dragen is simpel gehoorzaamheid tot het woord van God. John 14, 22 to 24. Johannes 14, 22 tot 24.
I just exposed something because I saw some spirits running away. Ik zag net sommige geesten weglopen. You know, that's one thing about evil spirits. The moment you expose them, the next thing they do, they take off. Dat is iets aan de slechte geesten. Als je het onthult, dan lopen die weg. Judas said unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou will manifest thyself unto us and not unto the world? Jesus answered and said unto them, if a man love me, he will keep my words. And my Father will love him, and we will come unto him and make our abode. Hey! You know what it means to make your abode? It means to come and live inside him. How many of you know that God can live inside you? Wie van jullie weet dat God binnen in u kan Hello? leven? Hallo? He says, if you keep my command, Hij zei, als je mijn verbond zal behouden, I and my Father will come ik en mijn vader zullen komen, and will dwell we zullen verblijven inside you. binnen in u. Now, if God is dwelling inside you, Als God binnen in u verblijft, what kind of power is it that can overcome you? wat voor kracht kan u overnemen? But do you know that if God is dwelling inside you Als God and binnen you in u use your verblijft, body or you go and do things that you shouldn't do, what will God do? en als u lichaam gebruikt voor iets anders dat u niet mag gebruiken, zal God gewoon weggaan. And when he leaves, what happens? En als hij weggaat, Who comes inside? wie komt binnen? Satan comes. Satan komt binnen. I have found a free home. En hij zei, ik heb een gratis huis gevonden. And Satan is not friendly. En Satan is niet vriendelijk. He's a thief. Hij is een dief. He's a killer. Hij is een doder. He's a destroyer. En hij is een vernietiger. When he comes, he will steal your destiny. Als hij komt, zal hij uw loopbestemming He stelen. will steal your star. Hij zal uw ster stelen. And then he will give it to his own En children. hij zal het geven aan zijn eigen kinderen. Do you know one day the Lord told me there are prayers you can pray and people will die. And the Children born will die. Op een dag zei de Heer tegen mij, er zijn gebeden dat je kan bidden en de mensen zullen sterven. Zegt, zelf kinderen die geboren worden I zullen said, sterven. what does that mean? He said, do you know that Satan steals stars? En ik zei, Heer, wat betekent Satan can dat? steal a child from a person and give it to his own people. De Heer zei tegen mij, Satan kan een The day you pray and stelen. say, Father, would that which is stolen from me be restored? That child will die. Oh, you don't know the power of God. Het betekent dat als de duivel een kind van u steelt en het geeft aan een andere, als u zegt, Heer, herstelt, zal die kind sterven. That child has to die Dat kind for moet there to be a sterven, provision for you. zodat er een voorziening zal zijn voor u. There are times you pray certain prayer of restoration. Things begin to quake in the camp of the enemy. Er zijn tijden dat je bidt voor herstelling en er zal dingen vernietigd worden in de kamp van de vijanden. Because God will take back that which belongs to you. Omdat God And terugneemt wat tot u behoort en hij geeft het terug aan u. you know, the thing is that Christians don't know how to pray real prayers. You know, we shout too much. We shout and shout and shout. Look, you need to pray targeted prayer and enter the camp of the enemy. Take what belongs to you. De christenen, we weten niet meer hoe wij echte gebeden moeten bidden. Wij zijn altijd aan het roepen. We moeten altijd bidden met een doelpunt. Nemen wat onze doel is en teruggaan. Even as I was looking at your eyes, I was seeing certain things about your past. Toen ik net in uw ogen kijk, zag ik dingen over uw verleden. So much has been stolen. Hey, look at me, stolen from you. Zoveel This is your zijn destiny. gestolen. Zoveel dingen zijn gestolen van u. Like a person chained. Net zoals iemand die geketend is. You need to come out of it. Je moet uit die ketting komen. You know, so many of us we dress and we look nice. Sommigen van ons kleden ons aan en we zijn zo mooi. But En the we truth stappen is zo. that in the spirit we are chained. En de waarheid is, in het geest zijn wij geketend. We can't achieve. Wij kunnen niet We bereiken. struggle day Wij and night. worstelen elke dag. We thank God for dress, oh. We danken God voor kleren. It covers a lot of things. Het bedekt heel veel dingen. Let somebody shout hallelujah. Laten we het halleluja roepen. Say never again. Zeg nooit meer. I want to prophesy to somebody here today. We profiteren tot iemand hier That vandaag. if only you will allow the presence. Alleen als u de aanwezigheid zal toelaten. Every power of the sea. Elke kracht van de zee. Every power of the river. Elke kracht van de rivier. Operating against your life. Die werkt tegen uw leven. Will be broken in the name of Jesus. Gebroken worden in de naam van Jezus. Amen.
A pastor friend of mine wrote a book, Innocent but Suffering. Een vriend van mij, een pastoor, heeft een boek geschreven, onschuldig, maar hij is aan het lijden. There was this pastor, his church was full, people were rich. People in his church will be buying cars that they will not buy for him. Er was een pastoor, zijn kerk was echt voorspoedig en ze waren heel rijk. Mensen kopen auto's voor hun eigen, maar niet voor They de will pastoor. buy car for one another, but they will never give him anything. Ze kopen auto's voor elkaar, maar ze geven de pastoor niets. The man was struggling, he was blessing people, miracles were happening, nothing was happening. De man was aan het worstelen, maar hij was mensen aan het zegenen en mensen worden gezegend en hij hebben veel dingen terug. Till one day, Tot op een dag. he went to Daddy and said, Daddy, what is happening is unusual. Hij ging naar de overziener en hij zei, dit wat met mij gebeurt is niet As they gewoon. prayed for him, the Lord opened the eyes and said, go and ask your mother where the problem is from. En ze hebben voor hem gebeden en God heeft de ogen van de generale overziener geopend en hij zei, ga vragen aan de moeder waar het probleem vandaan komt. There is nobody to be trusted when this game is concerned. Je kan echt niemand vertrouwen. On getting to the mom, when the mom was confronted, the mom openly and confessed. En toen zijn mama geconfronteerd werd, heeft ze haar mond geopend en ze was aan het lijden. And it was broken. En het werd gebroken. From that day, the man's life changed. Vanaf die dag was het leven van deze meneer veranderd. I sense there are people in the church here today. Ik voel dat er mensen hier in de kerk zijn vandaag. On the outside, it looks well. In het uiterlijke ziet u But on the inside, you're bound. maar binnen bent u gebonden. I stand under the power of the Holy Ik Ghost. sta onder de kracht van de Heilige In the Geest. name of In Jesus. de naam van Jezus. And I command every chain to be broken in Jesus. Amen. You've been looking for a child for so long. U zoekt een kind voor heel lang. You've done everything you can do. U hebt alles gedaan wat u kan doen. You've sowed all the seed you can sow. U hebt alle zaden gezaaid. But today I carry the present. Maar vandaag draag ik de aanwezigheid. And I appear before you. En ik verschijn In voor the u. name of Jesus. In de naam van Jezus. Therefore I command the curse. I command the incantations. I command your righteousness speaking against you to be broken in the name of Jesus. Tegen u dat ze gebroken zijn in de naam van Jezus. We Amen. go to that verse again. Laten we terug gaan naar die vers. Psalm 114. Psalm 114. The sea saw it and fled. Jordan was driven back. Jordan werd teruggedreven. Jordan is that power between you Jordan is die kracht tussen and u your destiny. en uw lotbestemming. When he sees the real presence of God, Wanneer het de echte aanwezigheid van God ziet, it will run. het zal weglopen. The presence is so strong that the presence will chase it back. De aanwezigheid is zo sterk dat het zal wegjagen, terugjagen. He said Jordan was driven. Hij zegt, Jordan werd teruggedreven. Let's look at verse 4. Laten we kijken naar vers 4. He said the mountains skipped like rams Dat de bergen liepen weg and the little hills like lamb. en de kleine heuvels ook. If you know when the ram a lamb, you know, when they are running. Wanneer de schapen lopen, This is a spiritual language. dit is een geestelijke taal. There are powers and authorities of the hills. How many of you know that? Er zijn krachten en autoriteiten van de When men heuvels. of iniquity want to do some great things, either they go to the seas or they go to the hilltops. Wanneer de mensen van onrechtvaardigheid iets willen doen, gaan ze naar de zee of naar de heuvels. For mountains, there are mountains that are ruled by spirits. Er zijn bergen die eigenlijk, er zijn geesten die over die bergen regeert. Therefore, I take authority today in the name of Daarom Jesus. is er autoriteit vandaag in de naam van I Jezus. declare that if there be any mountain En ik verklaar als er een berg is, where your name or your destiny is tied, waar uw naam of uw bestemming is aan vastgebonden. that in the name of Jesus, Dat in de naam van Jezus. let the mountains begin to skip like En that. laat de bergen lopen als gouden. Amen. Father, today not the day you want to set people free. Vader, het is vandaag niet de dag dat u mensen wilt vrijzetten. It's not today not the day of your presence. Is vandaag niet de dag van uw aanwezigheid. Shouldn't people be set free today? Zodat mensen vandaag niet vrijgezet worden. In the name of In Jesus. de naam van Jezus. You did not come here by accident. Ik kwam vandaag niet gewoon op een God ongeluk. brought you here today to set you free. God heeft u hier vandaag gebracht om u vrij te In zetten. the name of In de Jesus. naam van Jezus. If you look
look at verse 5, a question was asked to him. He said, what LD thou see that thou fleedest? What did you see that you're running? De Bijbel zegt, het is een vraag, wat ziet u o zee dat u wegloopt? Thou Jordan that thou was driven back. En Jordan, waarom wordt u teruggedreven? You mountains that you skip like ram. Je bergen waarom And you loop je little als hills. rammen en kleine euvels Like lamb. als schapen. Tremble thou at the presence of the Lord, at the presence of the God of Jacob. Wees bang, o aarde, voor de aanwezigheid van de God van Jacob. Which turned the rock into a standing water, the flint into a fountain of water. Die de rots heeft veranderd. There is nothing God cannot do. Tell Er is everybody niets there is dat God nothing niet kan God doen. can do. Zeg tegen uw buur, er is niets dat God niet kan doen. God can do all things. God kan alles doen. Let us go to Genesis 35, which is our word for the month. And I want to show you a mystery. Als we gaan naar Genesis 35, het is onze woord voor het maand. Ik wil u een mysterie laten zien. Thank you. Dank u. Malabasakayanis. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. You see, there is somebody in this service today. God wants to help you. Er is iemand in Are you deze wrong? dienst van God vandaag en God wil u helpen en u weet het. You know you have a covenant with the power of the sea. U weet dat u een verbond hebt met de kracht van de zee. You are deceived into it. U werd eigenlijk misleid Or om you dat te are doen. forced into it. Of u werd eigenlijk And it's gedwongen. been torturing you, En het is u eigenlijk altijd aan het kwellen. defiling you. En het is u aan het vuil maken. And you don't know how to break it. En u weet niet hoe u het moet breken. Today I will just call you. Just hand that will on you and God will take it off. Vandaag ga ik gewoon mijn handen op u leggen en God zal het wegdoen. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. And God said unto Jacob, arise, God zei tegen Jacob, sta op. go up to Bethel and dwell there, Ga naar Bethel en blijf and daar. make thee an altar unto God, En maak daar een that altaar op. appeareth unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy. Die verscheen voor u toen u wegvluchtte van de aangezicht van uw broer. Then Jacob said unto his household, Jacob zei tegen zijn familie and to all that were with en him. tot iedereen met hem. Then he said, put away the strange gods that are among you, Hij zegt, doe alle and vreemde be goden clean, en wees zuiver. and change your garments. En verander uw kleed. Jacob was a wise man. Jacob was een heel wijze He man. knows that God is calling him, Hij wist dat God hem roepte. but for the presence to go with him, Maar voor de aanwezigheid om met hem mee he te has gaan. to drop everything. Hij moet alles wegdoen zodat de aanwezigheid van God met hem mee kan But see gaan. what happened. Maar kijk naar wat er gebeurde. Let's look at verse 4. Als we kijken naar vers 4. He said, and they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hands, Zij hebben gegeven aan Jacob alle and vreemde all goden, the earrings which were in their haar ears. oorbellen. And Jacob hid them under the oak which was by. En Jacob heeft hem Now let's look at verse 6. verborgen onder een Everybody, boom. I want everybody to look at this verse 6 together. Everybody, if Ik wil you are dat sleeping, iedereen wake up. No, no, wake kijkt up. naar deze vers. Ook al slaapt u, word wakker. Look at verse 7. Als we kijken naar vers Did 7. I skip it already? Okay, 7. Everybody look at verse 7. Als we kijken naar vers 7. Iedereen. Everybody read. Iedereen, laten we het lezen. If you can't read, I'll read it for you. Als je het niet kan lezen, kan ik het voor u lezen. No, that is not it. Dat is het niet. Go back. Go back to 5. Ga terug naar 5. Yes. I think I jumped it. He said, and they journeyed. Zij zei waarom I op pray reis that zal somebody gaan. will take a journey today. Ik denk dat iemand vandaag op een reis zal gaan. And they journeyed, and the terror of God. That's the fear of God. That the terror comes with the presence. De angst van God. And the terror of God was upon the cities that were round about them. En de angst van God was op elke steden rondom hen. And they did not pursue after the sons of Jacob. En ze hebben niet achter de zonen van Jacob gejaagd. These people hated Israel. Deze mensen haten They Israël. hated them. Ze haten Because Israël. there was a problem. Omdat er een probleem was. In fact, they wanted to attack Israel. Ze wilden eigenlijk Israël Because they aanvallen. removed the strange gods Maar omdat zij de vreemde goden hebben and weggedaan. relied on Jehovah. En ze hebben hun vertrouwen op The Jehovah Bible gedaan. says the fear of God, the terror of God came around and encircled them. De angst van God is rondom hen gekomen. As they were going, nobody could open their mouth. En toen ze gingen, kon niemand je mond openen.
I have seen where people have been so angry at me and they've been raking. And people have told me, oh, Pastor, if you go there, they will kill you. The way they are shouting. I said, no problem. Ik heb gezien dat veel mensen die mij haten, die zeggen altijd ik ga dit doen en ik ga dat doen. En ik hoor het van andere mensen en die zeggen mij ga daar niet naartoe omdat die mensen boos zijn. By the time I spent 10 minutes praying in tongues and I appear. Ik spendeer gewoon 10 minuten in tongen spreken en ik verschijn. Good day, sir. Goedendag How are you, meneer. sir? Hoe gaat het You're meneer? welcome, sir. Je bent welkom meneer. These are the same people who were trying to kill me. Dit zijn dezelfde mensen die mij willen doden. May you understand the mystery of the presence. Je zult de mysterie van de aanwezigheid begrijpen. I said, may you understand the mystery of the presence. Je zal de mysterie van de aanwezigheid begrijpen. Amen. Now I want to end. Nu ik wil beëindigen. How can you carry the presence? Hoe kunt u de aanwezigheid dragen? If you're not a child of God, you can't carry the presence. Als u niet een kind van God bent, kunt u de aanwezigheid niet If you have dragen. not surrendered to Jesus completely, Als u alles nog niet compleet heeft You overgegeven cannot aan carry Jezus, the presence. kunt u de aanwezigheid niet it's dragen. because you don't carry the presence that somebody can look at you and deal with you anyhow. Het is alleen omdat u de aanwezigheid van God niet draagt, dat iemand gewoon naar u kan kijken en gewoon doen wat zij willen met u. Some people will be careful when they want to deal with you because the moment they see, they know you carry the presence. Sommige Anything mensen- that happened to them. Sommige mensen zullen heel voorzichtig zijn als zij bij u zijn om iets niet te doen, want als zij iets doen, gaat de aanwezigheid van God met hen afhandelen. This is a small joke, but it's true. Dit is een grap, maar het is wel waar. I was arriving at the Morekala Mohammed Airport Ik kwam aan een vluchtveld and I carried my luggage. en ik heb mijn bagage genomen. So I told the other, there was also a pastor who was coming with me. We met, you know. So I said, so as I was going, he said, Mike, the customs are there. I said, yes, no problem now. The customs are there. Am I carrying anything wrong? Nothing. But I think he was carrying a lot of things from people. And so I said, just follow me. I said, follow me. And don't turn, follow me. So, and there was a second person, and I said, this, I told the person, so just follow me, walk with me. So I moved. This guy obeyed and did exactly what I did. And the customer was just looking at me and I passed. They looked at that guy, he passed. But that guy who was doing this, they stopped him. Dus er ging een meneer Praise samen the met Lord. mij en er waren controleurs en ik zei, kom gewoon met It's mij. about the psychology of the presence. Eentje was gehoorzaam en de andere niet. Amen. Nu met de psychologie van de aanwezigheid. You get to one place, you want to go out for an interview, you bring the presence along with U you. gaat naar uw werkplaats voor een interview. U moet de aanwezigheid van God meenemen. You're going to ask for something, you carry the presence along. U gaat iets vragen, u neemt de aanwezigheid van God The mee. man that wants to say no, we say yes, we don't know what to say. De man die nee wil zeggen, zal ja zeggen zonder het te weten. You know, I was talking to somebody once. Ik was aan het spreken met iemand. They were doing exactly how I want them to do. That guy said, you put something for your mouth. I said, shut up. En ze waren aan het doen exact wat ik zei. En ze I zeiden, said, yes. wat gebruikt u? I put something that you don't understand. En u zegt, ja, ik gebruik iets dat u niet begrijpt. People always believe juju. Mensen geloven More than they believe altijd God. meer dan ze God geloven. That's why I like Lawrence. Lawrence said, if you want a Ghanaian to tell you the truth, let them swear in the court with juju, not without the Bible, because they don't respect the Bible. En With juju, they will tell you the truth. Ik hou van Lawrence, maar hij zei, als u wilt dat de Ghanezen de waarheid zeggen, moet u gewoon ervoor zorgen dat zij gaan zweren met voodoo en niet met de Bijbel.